Nou, goeie. Goeie. Je bent al in het heer. Ja, nou hier. Het is strand. En nou ja, dat even wat opdrogen. En dan hel ik het er weer af. Want ja, de skiermatraas en ik weer even niet. En shit, had ik die hakkelwaai mixen van een skip. En nou wie het oor altijd zo, nou wie het aardig opdroegen en dan, nou dan broekte ik het ook nog weer in het hak voor het straaien, maar dan zit me nou de volle strand in, dus het moet nog maar daar in de wal, daar is rond tegenaan. Hoeveel lammen heb je? Daar ben een saaischip en die had alle hier twee. Maar later jongen, toen kwamen we gewoon maar draaien. En nou ja, dan kan je niks van anders. De draaien komen dan. Ja, hoe meer hoe beter, zou ik zeggen. Ja, maar zo is het niet. Ja. Dan krijg je het werk. Daar komt nog een beetje lager. Ik ben dan ik ben gewoon maar draaien. En draaien is eigenlijk niet in de volle. Er blijft altijd iemand een beetje achter. En die doe ik dan bij, hè, mooie kunstmalken. Dat is gelijk met een mens, als je er net bij bent en dan ben je te laat. Er zit ik heel verschil in die schip, dus had ik draaien. Maar dat schip, dat is, die past er heel goed op. En dat is, het schip moet het eigenlijk, die moet het eigenlijk regelen ondernaar maar die lam, en daar is geen versteld van. Ja, daar begreep ik niks van, hoe dat werkt. Als ze dat met de meisjes ook een beetje doen, dan weer het heel anders. Want dat is iets dat komt uit zichzelf bij. En nou, dat schijnen wij net meer te hebben. Dat op elkaar passen. Ja, ik moet maar zeggen, daar hoef ik verder naar de riet te wijzen. Dat is gewoon zo. Ja. Heb je een voorbeeld? Nee, daar word ik het net van, want daar kerst wel iedereen de schuld, Jan. En je bent zelf altijd goed. Dat is altijd, ja, wij zijn het goed, we passen op iedereen. Maar dat is vanzelf net zo, want het is toch wel eigenaardig dat wij goed werden. En dat wordt verkeerd, dat is dus ook net zo.